Rochon, gefeliciteerd. Je hebt je contract met 2 jaar verlengd. En dat een mooie beloning is voor jezelf. Ja, inderdaad. Het is fijn om 2 jaar weer zekerheid te hebben en gewoon bij een club te spelen die graag wil winnen. Je hebt dit jaar al een aantal minuten gemaakt. Je werkt er hard voor. Ja, dus je hebt het eigenlijk ook zelf verdiend, of niet? Ja, als je gewoon focust op wat je wilt en je best blijft doen, dan denk ik dat je er wel komt uiteindelijk. Aan het begin moest je nog wel eens dealen met dat je op de bank zat. Nu heb je ook al een basisplek veroverd. Hoe is dat voor jou? Het is fijn als je speelt natuurlijk, als je hard werkt elke dag. En ja, trainen vind ik wel leuk, maar wedstrijden spelen, daar gaat het om natuurlijk. Dus ja, voor mij, ik heb daar wel een goed gevoel voor. We zijn nu zo'n 9 maanden verder ongeveer in dit seizoen. Voel je al een beetje thuis hier bij de club? Daarom, ik denk dat je daarom ook 2 jaar verlengd. Ja, ik voel me al snel thuis hier. Het team en de spelers zijn gewoon heel fijn. Goede team om mee te kunnen werken. En ik voel me gewoon heel snel thuis hier, dus dat is wel fijn om met 2 jaar te kunnen bijtekenen. Hoe ben je uiteindelijk tot het besluit gekomen om 2 jaar langer te blijven? Ja, het team is natuurlijk gewoon een fijn team om mee te kunnen spelen. Je krijgt veel ruimte en je hoort gewoon van je voor dat je hard werkt, dus ja, daar sta ik wel achter. Nog een paar maanden, dus een paar wedstrijden, seizoen nog te gaan. Wat verwacht je er nog van? Dat we gewoon het beste eruit kunnen halen. Ik verwacht niet heel veel. Of jij niet heel veel. Ik bedoel, ik verwacht gewoon dat we elke wedstrijd kunnen winnen. Maar naast dat verwacht ik geen bijzonderheden. Volgend seizoen komt er wel weer een nieuw team te staan. Maar jij hebt in ieder geval al je plek en je contract verdiend op dit moment. Ja, ik weet niet wie er volgend jaar komt. Dus daar moet ik nog op wachten. Maar ik hoop wel dat ik gewoon veel minuten kan maken. Maar ik bedoel, het is al lekker dat je de zekerheid hebt voor volgend seizoen. Ja, op die fiets. Ja, zeker weten. Zeker weten. Fijn gevoel. Dankjewel. Alsjeblieft.